Nee. Hey Blomke. Hey Belle. Korallen. Yesterday the vet came by for Sally and I wanted to check her blood, but her blood is totally fine. There's nothing wrong with her inside. So and her teeth were done last month, and I gave her a lot of food and water. But I think she's very nice to her vrouw, to Blomke. Hey, Yveske. Daisy. Jongens, rustig. Ali, Oda en Hester. Hester, Koning Rijn en Mathilde. Wietse, Tycho en Wietse W en Wunder en Willem. But I don't know who is who.
Tjerke en Vera. Glendy, Spidey, Daisy en Peach. Rijssie. En Yveske. En Boukje en Rijntje. Hey Boukje. Rijntje. Hey. I never see planes this close. Strange. Hey Boukje. Vinden. Als we allereer... Ja. Ik heb hem dan hier gewoon keer maken. Ja, dan pak ik je rol. Dus Top. En dat is gebeurd. Hij heeft het wel vaker doen, toch? Ja, Ja, daarom. ik heb het bij Henry geleerd. Echt weer? Ja. Oh, grappig. Heel lang niet. Dit is lang mee dan? Dan is het oude worden. Ja, dat goed. Die staat 4 keer bezig. Pas wat je. You can set. Oké, dit is wat. Denk. Denk ik het. Ja.
voor de film? Mag je wel snel in de afdeling hoor? Zeker. Doe ik zo wel? Jij? Ja. Reisje, Yveske, Boukje en Rijntje. Coralle. Belle, Sally en Blomke. And Bella also goes to lie down. Aww. No? Oh. Maybe